Dus hier hebben we de waterstoftoevoer en die leiden we eigenlijk naar de verbrandingsmotor die normaal op benzine of op aardgas draait. En doordat we eigenlijk draaien op waterstof, komt er enkel water uit de uitlaat. Dus niets van broeikasgassen, geen CO2? Nee, niets van broeikasgassen. Een klassieke verbrandingsmotor is dit, zoals je die bijvoorbeeld vindt in onze auto's, maar ook als grote stroomgroepen die in noodsituaties elektriciteit kunnen leveren. Meestal draaien ze op diesel of benzine, maar hier dus op een gas, waterstof. Dat je bovendien met groene energie kan aanmaken. Hernieuwbare waterstof wordt eigenlijk in het ideale geval gemaakt uit overschotten van hernieuwbare wind- en zonne-energie. En de hernieuwbare elektriciteit wordt dan eigenlijk gebruikt om water te splitsen in waterstof en in zuurstof. En de waterstof is dan in feite een brandstof die gebruikt kan worden in bijvoorbeeld verbrandingsmotoren. Als je elektriciteit door water stuurt, dan splitst zich dat inderdaad in twee gassen, waterstof en zuurstof. En die waterstof, daar kan je dus motoren mee aandrijven. Onze industriële motorenbouwers zijn er al mee bezig. Het toestel heeft ondertussen al behoorlijk wat draaiuren, 3660. Wij verwachten dat ze 50.000 tot 80.000 uur meegaan. En dat wil zeggen 10 jaar continue elektriciteitsproductie. En die mini-energiecentrales kunnen bedrijven en woningen voeden. Niet alleen met stroom, maar ook met warmte. Ons project voorziet dat wij tegen het einde van dit jaar een apparaat op de markt zullen kunnen brengen tot 100 kilowatt. Dat zal zijn toepassing vinden in kleine lokale netten, zoals bijvoorbeeld in bedrijvenclusters of woningclusters, waar we dus zullen zorgen voor energieonafhankelijkheid. Zij zullen dus in eigen stroom en warmte kunnen voorzien en dat zonder CO2-uitstoot.